Juster had vrijwilligers zo'n 250 potten veilig over de postwaai zetten. Snijn winnen dat er zelfs 670. Vannacht had het wat kouder geweest en daarom zitten er jood stikken minder potten en kikkertjes in de amers. Dit is een mannetje. En waar gaat hij nog in? Padden zijn een beetje giftig. En het is beter, vooral als je dus veel padden hebt, en dat weet je van tevoren natuurlijk niet, om ze apart in een emmer te doen. Ja, salamandertje. Daar komt rood uit. Ja. Wat houdt dat in? Het is de alweerroep van de pot. Zie je, die potten in de peert die omklemmen alles. Hè? Dus mensen omklemmen mijn man en ik wel. Ja, dan komt er niks van natuurlijk. Dus zei die onderste van, hé jong, du bent verkeerd aansluiten en dat is dit loetje. Dan ligt het mandje onmiddellijk los. Dus je bent eigenlijk net een kikkerflusterer, maar een soort kikkerkietelaar. Nou, zoiets. Ik zal eens even op een foto zetten. Dat is echt de grote groene kikker. Prachtig. De amfibieën komen nu uit de wintersliep. Ze willen waarom naar het plak dat ze uit het drillkaan binnen om haar voort te plantjen. Daarvoor moeten ze hier de decor. Daarna gaan ze weer waarom, waarschijnlijk om onfretten te komen. Eens zo'n de schermen dat naar de andere kant moeten. Of nog beter, tunnels onlezen. Zeg maar dag. Kom maar. Hopla. Maar voor eerst binnen er kwalijk genoeg vrijwilligers voor deze reddingsoperatie.